Geef een applaus, hier is Birgit van Mol. Hallo. Groot, ja. Nee, niet groot, maar vooral lang ben je. Gaan we zitten op de grote stoelen? Dankjewel. Oh, wat leuk je er bent. Goedenavond. Ja, ik vind het leuk om hier te zijn. Ook. Ja, verheug je een beetje op aanstaande dinsdag? Ja, ik ga zelfs eerder, hè. Ik ben Oh, net wat vertrokken, leuk. ja. Je bent nu hier, maar je bent net vertrokken. Beam me up. Omdat je zondag... Ja, Technisch is alles mogelijk. alles is maar dat komt Ja, ook door het absoluut. tijdverschil van België en Nederland, Dat is hè? het, ja. We hebben in België is het 4 uur vroeger dan in Nederland. We hebben het goed uitgerekend, We hebben maar het het lukte net. Ja, pas op voor je jetlag, hè? Ja. Heb jij trucjes daarvoor? Ja, ik heb er trucjes voor. Cocaïne. Ja. Dat is te krijgen in Amsterdam, toch? In Amsterdam is het te krijgen bij de betere drogistenhandel. Ja. Bij de apotheek. We hebben even alle gekheid natuurlijk op het tijdstokje. Vind je het leuk? Ja, ik vind het leuk. Ik kijk er enorm naar uit om het te doen. Ja. Ja, het lijkt mij wel. Het is een historische gebeurtenis, Ja, hoe dan ook. zeker. En als nieuwsmens heb je dan toch de neiging om erbij te willen zijn. Ja. En ja, ik heb ook wat met Nederland natuurlijk. Dat, Ja, jij bent getrouwd met een half Nederlands-Indonesische man. Klopt, ja. En hoe heet hij? René. Nee, Zoals zoveel. een Papudakadaktu? Nee, toch niet. Nee, heel gek. Brouwer gewoon. Brouwer? Ja. Dat is geen echte Indonesiër. Jawel, maar dat is hogerop in de familie is er ooit nog eens een Nederlander. Oh, oké. Het begon gewoon met Kunta Kinte. Toen het de hele tijd niks. En toen opeens Brouwer. Inderdaad. En voorlopig is het nog steeds brouwer. Ja, hij is natuurlijk heel erg Hollands gezind. Hij loopt Ja. al met een groene onderbroek natuurlijk al door het huis te zwabberen, of niet? Groen, oranje. Oranje bedoel ik, ja. Oh nee, groen is natuurlijk nadat je hem 3 dagen aan hebt gehad. Dan wordt hij een beetje groen. Paul. Gaat hij mee naar Mondwasser. Nee, dat bedoel ik bij mij. Gaat hij mee naar Nederland? Nee, hij blijft in België. Hij blijft in België. Ja, ja, ja. Kate William hebben je ook gedaan Ja. in Londen. Was het Huwelijk. leuk om te doen? Heerlijk. Enorm veel gelopen, begreep ik. Ja, ik heb mijn voeten gewoon kapot gelopen. Alles te voet gedaan, maar ik vond het ook nodig. Want als je zo in zo'n stad zit, dan wil je wil verslaggeving brengen van wat daar gaande is. Dus je moet zoveel mogelijk voelen wat er gaande is. Ja. Dus ik vond het belangrijk om alles te voet te doen en door al die parken te lopen en te voelen wat er leefde. En de meeste mensen zeiden, het maakt niet uit of je koningsgezind bent of niet. Het is gewoon iets heel positiefs. Een gewoon meisje kan hier prinses worden en dat is de droom van zoveel vrouwen. Ja. En het was eigenlijk al positieve vibes in die stad. En ik vond het wel fijn om daartussen te lopen. En jullie Vlamingen, Belgen zijn toch niet echt met het Koningshuis echt... Jullie zijn houden niet echt van het Koningshuis. Het is ook een heel ander gegeven. Het oranje gevoel is zoiets unieks, denk ik. En Hebben jullie een kleur? wij hebben geen kleur. Dat is We raar. hebben 3 kleur. Maar dat zegt ook iets over het land. Wij zijn brokjes bijeengepuzzeld, terwijl Nederland is eigenlijk al heel lang één geheel. En als ik nu de interviews hoor van Willem-Alexander, hij zegt ook, ik wil de eenheid die er al die hele tijd is, wil ik opnieuw, ja, ook nog eens, de we van Willem. Hè. De wij van Willem, Maxima, Alexander. En dat kunnen jullie niet. Nee. Laura, nee, Philippe, Mathilde. Mathilde en Fabiola. Maar het is een totaal ander gegeven. Fabiola. Jullie zijn sowieso één geheel, vind ik, Nederland. En jullie... dat oranje gevoel zit in zoveel. En dat zit zowel bij de sport als jullie Olympische Spelen hebben. Of het WK voetbal, noem maar op. En het Koningshuis is zo bij jullie het ultieme smeermiddel tussen de mensen, denk ik. Zo. En je hebt ook Monaco gedaan met die hele zagrijnige prinses. Hoe heet ze? Charlène. Och, mijn god zeg. Ja, ik had daar ook een heel vreemd gevoel bij. Och, dat is volgens mij, dat is gewoon een vrouw. Die kent het woord humor niet. Nee, ik denk dat het een heel Wij noemen haar gearrangeerd... altijd- sorry. Ik denk dat het gewoon een gearrangeerd huwelijk was. Zeker. Want die Albert is volgens mij gewoon homo. Dat heb ik heel vaak gehoord. Ik daar. heb het Veel zo mensen- vaak gehoord. Beaucoup de temps. Je had moeten meekomen. Je had het kunnen Nou, vaststellen. jij was in Monaco. Ja. Ik heb erg gelachen, want jij wilde live erin. Voor een live verslag van prins Albert met, hoe heet ze ook weer? Charlène. Berekenende vrouw. En je stond echt te wachten. Jongens, laten we erin. Live. Want het wordt slecht weer. We hebben beelden die nog nooit zijn uitgezonden op de Vlaamse televisie. Ik ga even lekker opkloppen. Kijk naar dit speciale, spectaculaire gebied. Brigitte ziet er fantastisch uit. Ze een prachtig pakje uit uitgekozen Monaco. Sliep op de Monacaanse straten. Dat ze, oh, Brigitte, oh, boe. Mooi rokje. Boe, Robben. En dan staat ze. Laten we kijken. Allee jongens, dat gaat toch niet zo? Oh jee, wat is... Ja, ik ben ondertussen al helemaal nat, dus... Geen live?
Geen live erin, je hebt helemaal niks gestaan. Nou, ik had het zien aankomen. We stonden zo echt op een hele mooie plek aan een baai. En ik zag, bij het begin van die baai zag ik een onweer afkomen. En ik zag dat het heel snel naderde. Dus ik zei tegen de mensen hier in Vilvoorde, ik zei, jongens, als we live willen gaan, 15:15, zal niet lukken. Het onweer verplaatst zich te snel. En ik hoorde de collega van dienst zeggen ja. En zo meteen gaan we even live naar Monaco, want Birgit staat daar voor de verslaggeving. En ja, net op het moment dat we live zouden gaan... Je gaat dinsdag in Amsterdam. Cathy Powell zit in de studio samen Klopt. met Stef Wouters. En jij bent met Jo de Porter. Ja, ik wou Waar net sta zeggen. jij? Wij staan aan de Dam en we staan aan de Nieuwe Kerk. En we gaan s'avonds ook kijken naar Aai, Aai. grote boot. Want we gaan naar jou kijken ook. Ja, om 7:30 hebben wij dan live het Koningslied. Dat ingezet wordt door Marco Borsato. En dat lied dat wordt door heel Nederland meegezongen. Maar ik kan me ook voorstellen dat Ik zal Vlamingen... supporteren voor jou dan. Dat hoop ik echt. Ja, ja. Want ook als jullie Vlamingen mee willen zingen... het is een heel fijn lied gewoon. Het klikt lekker. bekt zo lekker, hè? Het bekt lekker. Ook En die als... zin die jij hebt, hè? De dag dat je wist die zou komen of zoiets was toch? Hè? Ja, dat is niet... Waarom kijk je me nou zo heel erg lelijk aan? Lelijk, vind jij dit Ik kan zo lelijk? regen op je laten vallen. Als ik zo hoef alleen maar dit te doen. Ik ben het maar gewend. Ik heb echt het liedje in mijn hart gesloten. Omdat het is een cadeau voor onze nieuwe koning. Ik heb het liedje gehoord. En ik kan nu wel zeggen, ja... Ik voelde het niet. Ik voelde een mooi liedje. Ik heb de zinnen gewoon gezongen. Ik wist helemaal niet dat de grammatica niet klopte. De dag die moest komen is eindelijk hier. Ja, achteraf denk ik, ja, maar ik vond het geen rare zin. Ik kan nu wel zeggen, het is wel raar. Maar ik vond het geen rare zin. Weet je, ik had andere verwachtingen. Dat was het vooral. Wat voor verwachting had jij Ja, dan? ik weet, Nederland heeft heel vaak toch van die meezingers. En Eubank, de componist van het nummer, die songs heeft geschreven voor Borsato. Dan had ik echt wel Maar verwachtingen. je kan niet zingen, de meeste koning, die zijn top. Maar Maxima, die ligt boven Alexander onderop. Ik zie de tieten, ze gaan heen en weer. Zo'n koningin zie je nooit meer. Beatrice, geef mij je hand. Dat zing je niet, dat kan niet. Nee, maar iedereen... Wel zegt met wel Laura. snel. Laura. Dat kan wel. Maar wij kunnen dat in Nederland gewoon niet. We hebben echt een heel respectabel... Ik verdedig je, Marco! Nee, maar het refrein... Kunnen we even het refrein zingen? Door de regen en de wind zal ik naast je blijven staan. Ik bescherm je tegen alles wat komt. Ik zal waken als jij slaapt. Ik behoed je voor de storm. Hou je veilig zolang als ik leef. Dat is nou mooi! Als je Kijk, zo zie je zingt wel? wel. Dan kan Ja, ik je goed luisteren. Echt waar. Willem, die vind ik nog van Willem. Maar je zingt het met gevoel. Maar dat zingen we allemaal met gevoel. Maar het is gelijk, echt, en het is een Ahoy. Hè. Dus als je als Vlamingen komen, alle artiesten op Treintje Oosterhuis, Guus Meeuwis, Marco Borsato, Etsy Romney, Rut Chacot, Frey, K3. Ze komen allemaal zingen dinsdag bij Ahoy. Da-da-da-da-da.